Welkom bij deze speciale slaapmeditatieversie van mijn zelfliefde meditatie. Je mag er zijn zoals je bent. Je kunt deze meditatie opzetten terwijl je in slaap valt, om jezelf onbewust te sterken in de overtuiging dat je er mag zijn zoals je bent. Dat je niet hoeft te presteren of iets waar te maken of beter te zijn dan je bent om waardevol te zijn. Als je ook overdag daar wat meer mee aan de slag wilt om jezelf te steunen in dit thema en steeds meer zelfliefde te voelen, kun je meedoen met mijn gratis Ik Ben Waardevol Challenge. Daarin krijg je elke dag een korte opdracht die je helpt om weer in contact te komen met je eigen gevoel van waardevol zijn, van jezelf goed genoeg vinden, wat je diep van binnen al in je draagt. Je kunt je gratis aanmelden voor mijn Ik Ben Waardevol Challenge door te gaan naar www.commithappiness.nl/ikbenwaardevol. De link daarnaar vind je ook in de omschrijving van deze video. Als je er voor nu aan toe bent om lekker je bed in te duiken en weg te zakken in het heerlijke gevoel dat je er mag zijn zoals je bent, zorg dan dat je comfortabel ligt en sluit je ogen. Als je wilt kun je een keer diep ademhalen en je voorstellen dat al je gedachten oplossen terwijl je uitademt. Je mag het allemaal lekker laten gaan. Stel je dan nu voor dat je je in een berglandschap bevindt. Het is een bewolkte dag. En overal om je heen zie je verschillende bergtoppen. Zelfs sta je halverwege een grote, prachtige berg. En je ziet dat het pad dat je bewandelt verder omhoog leidt. Naar de top van de berg. En vanaf de verte, vanaf de plek waar je nu staat, kun je al zien dat zich een heel bijzondere, hoge kristallen toren op de bergtop bevindt. Terwijl de wind zachtjes langs je lichaam glijdt, loop jij verder omhoog. De wereld en je dagelijks leven kun je steeds verder achter je laten. Steeds meer mag je aankomen op deze stille, weidse plek in de bergen. Naarmate je verder omhoog gaat, neemt de begroeiing af. Je ziet steeds meer rotsstukken langskomen. Af en toe, tussen een aantal spleten, zie je stukken kristal glinsteren. Je bent op een heel bijzondere, magische plek aangekomen.
De lucht ruikt frisser dan je ooit geroken hebt. Alles hier is zo stil en zo helder. Dan kom je aan op de top van de berg en je staat voor de poort van de kristallen toren. Als je naar binnen gaat, stap je in een glazen lift. Je moeiteloos omhoog neemt naar het bovenste punt van deze toren. Je komt aan op het dak van de toren, waar je zo hoog bent dat je vlak onder de wolken staat. En nu je in het middelpunt van deze toren staat, voel je de krachtige energie van het heldere kristal waar deze toren uit gemaakt is. En het is alsof je ook jezelf daardoor helderder kunt zien. Niet meer alle lagen met beperkende overtuigingen. Niet meer alle verhalen over wat er mis met je zou zijn. In plaats daarvan kun je recht in je eigen hart kijken en voorzichtig wat opvangen van jouw schitterende zijn, van het licht en de liefde die jij bent. Als je naar de wolken om je heen kijkt, zie je dat er een eerste paar vlokjes uit de wolken naar beneden beginnen te dwarrelen. Af en toe valt er ook een sneeuwvlok op jou. En in deze wereld zijn de sneeuwvlokken niet onaangenaam koud. Ze zijn hier eigenlijk gewoon alleen een beetje fris. Een heel fijn soort fris. Zo fris dat het je helpt om te wennen aan dit nieuwe beeld van jezelf. En het duurt niet lang voor die paar vlokken veranderen in een zachte sneeuwbui, die het landschap onder een witte deken legt. Als je om je heen kijkt en je ziet deze witte wereld, dan is het alsof je naar een blank canvas kijkt. Een nieuwe start in jouw leven.
een nieuw hoofdstuk waarin je steeds meer diep van binnen gaat voelen dat jij er mag zijn zoals je bent. Waarin je steeds meer in verbinding komt met jouw natuurlijke schittering en volmaaktheid. Elk sneeuwvlokje dat op je huid landt is als een zachte fluistering die je zegt: je mag er zijn zoals je bent. Je hoeft niet te presteren om goed genoeg te zijn. Je hoeft je niet te bewijzen. Je hoeft het niet beter te kunnen dan je kan. Je bent prachtig zoals je bent. Je bent altijd genoeg. En hoe meer je deze prachtige overtuigingen tot je door laat dringen, hoe meer zonnestralen er door het wolkendek heen beginnen te komen. Stralen van licht, stralen van schoonheid en van hoop. De lucht klaart op. En hier is de blauwe, heldere hemel van jouw nieuwe wereld, vol met mogelijkheden. En vanuit het bewustzijn van jouw eigen kunnen en jouw eigen schoonheid. De zon schijnt helder en doet de sneeuw langzaam smelten. De zon op je huid voelt aangenaam warm. En langzaamaan komt een heel nieuwe wereld tevoorschijn. Eigenlijk ziet ze er precies hetzelfde uit als voorheen, maar toch lijkt ze meer te stralen. Overal waar je kijkt is het alsof er een glans over de wereld heen ligt. Over het gras op de bergen, over de rotspartijen. Over je eigen lichaam zelfs. Alsof de wereld meer straalt nu ze zich bewust is van haar eigen schoonheid. Van haar eigen schittering. Je bent welkom in deze nieuwe wereld. Je bent altijd al goed genoeg geweest.
en de hele wereld glundert omdat jij bestaat.